molen, maar daar kom ik zo niet langs hoor. Hoeveel kost dat, meneer, zo'n drink? Voor jou? Niks! Klauwen kinderen zijn gratis! Stap maar in! Oh, maar dat is goedkoop, houd u eens even vast voor me. Dat is dat. Wat betekent dat allemaal? Oh, daar is hij. Daar hij mijn kop loopt om. Het komt allemaal op die persoon. Maar wie is dat dan? Een ambtenaar. Hij komt de pret bedelven. Hij is goed voor dit. Laat hem weg. Stop. Stop. Ik neem het niet. Ik draai hem door, die zwakke. Groot gelijk. Oh nee, nee, meneertje. Dat kun je toch niet doen. Je gaat voor je plezier in de draaimolen en niet voor je verdriet. Ja. Wacht even. Hemel. Even stilzitten. Wacht. Zo. Uitstappen. Uitstappen allemaal. Einde van de korte rit. Uitstappen. Allemaal uitstappen. Einde van de... Ja, wat is het? Nog een keer. Nog een keer? Nee, jongens. Eventjes, kom allemaal hier. De draaibolen moet even rusten, hè. Anders wordt die draaierig. Ja, draaien. Ja, maar... Pietje. Wat ben je? Ik ben hier. Zo fijn, ik heb kinderritjes. Nou, maar dat wordt duur. Zeg, hoeveel krijgt u, Basakka? Nou, dame, laat toch zitten. Het was mij een genoegen uw zoontje te mogen vermaken. Bas Atlas, u wordt nooit rijk. Nou ja, u moet maar denken, de aarde zijn draait ook voor niks. Bedankt hoor. Kom, Pietje. Wat aardig. Zeg, jongens, maar waar is dat boze meneertje nou gebleven? Hoe komt ie? Einde van de rit. Oh, mijn oog. Einde van alle ritten. Mag dat we was? Nee, gaan jullie maar naar huis. De molen wordt gesloten. Oh, meneertje, dat kun je niet doen. Pret bederven, het is een misdaad tegen de lachwet. En weet je. U moet er zich niet mee bemoeien. Weet u wat een misdaad is? Nee. Het niet betalen van de vermaardelijkheidsbelasting. Kijk eens, niet betaald. Allemaal niet betaald. Nou, maar dat is niet mis, hè? Precies, dat zeg ik. Jullie zeggen. Nou, baas Atlas, heb je geld? Ik zal eens even voor je kijken. Hier niks. Even kijken. Ja, een pepermuntje. Ik sloep niet. Dus je hebt weer niks. Hè? Kom maar rond, vooruit, je bent plat. Ja, maar hoe kan dat dan? Dat komt doordat Bas Atlas de kinderen voor niks laat draaien. Dat is stom. Of erg aardig, hè? Nee, dat is stom. Als je een zaak hebt en je wilt die draaiende houden, dan moet je er geld voor vragen. Dat zijn de regels. Ah, je weet toch, ik geef niet om geld. Ja, maar ik wel. De staat eens belasting. Ja, ik begrijp het. En meneertje Atlas moet de tol betalen. Ja, maar ik heb het niet, von Zeven. Kom morgen dan eens terug. Morgen? Dan heb ik het. Ja, morgen over een jaar, zelfde tijd. Niks mee te maken. Geen geld, dan gaat de zaak op tol. Achteruit, jullie. Dat is weg. Het enige doel in mijn leven was die draaimolen. Draaien. Het gaf mij een machtig gevoel. Nee, wacht eens. Zeg, hé. Achteruit. Meneertje van de wet, luister eens. Ik doe mijn plicht. Luistert u nou. Meneertje mooi, van de dat ziet er goed uit. Als mijn machtige arm het wil, staat heel het raderwerkje. Ja, dat vind ik ook. Zeg, meneertje, kijk eens eventjes. Meneertje. Hoe? Kijk eens. Wat is dat? Wat is dat voor geld? Is dat genoeg? Genoeg gaat door. Genoeg om die draaimolen draaiende te houden. Dat is genoeg. Ja, dat is precies gepast. He, zo'n tolgeld is een ronde bracht. Het is vierkant, hoor. Het is niet rond. Zo, nou, dan even aftekenen. Even aftekenen. Dan is de zaak in orde. Zo, hier. Oh, meneer. Ja. Even nog. Alsjeblieft. Ja, nog wel bedankt. En... tot de volgende keer. Dat hoop ik niet, hoor. Dag meneertje, tot ziens en kom nooit meer terug. Jongens, we gaan weer draaien. Wacht even, we gaan weer draaien. Daar gaat hij, ja. Daar gaat de molen. Wacht, Klaus. Dat is 1, 2, 3. Ga. Ik sta de tol op mijn benen. Ik weet niet wat ik zeggen moet. Oh, fluit het dan maar, hè. Ja, maar jij gaf zomaar dat geld. Je haalt mij zomaar uit de zorgen. En je kent mij niet eens. Dat is niet waar, meneertje. We zitten allebei in het pretmaakbedrijf, hè. En de een, die helpt de ander. Jawel, maar man, het was veel geld. Ben jij zo rijk? Nee, rijk ben ik niet, meneer. Oh, ik heb wel een heleboel vriendjes. Maar weet je wat ik heb? Geluk en pret heb ik op stapels liggen. Ja, dat dacht ik wel. Niet rijk.
Maar wat was dat geld dan eigenlijk voor? Oh, voor iets wat niet zo belangrijk was als het te draaien van de draaimolen. Ah, toe clown, zeg het nou. He, jij hebt mij geholpen. Nou, misschien kan ik iets voor jou doen. Nee, nee, dat kun je niet doen. En waarom wel niet? Omdat je dat niet bent. Wat niet? Nou, schoonmaken. Nou, zeg ik het. Oh, dat is... Nou, tot ziens, hè. En veel plezier met je draaidinges. Wacht eens eventjes. Nou weet ik waar jij dat geld voor nodig had. Drie moraaien. Jij moest nieuwe schoenen gaan kopen. Eerste prijs voor meneer Janmas. Nee, wacht, clown. Ik heb een idee. Ja, ik ook wel duizend, maar dan kan ik hierop lopen. Maar ik heb een goede vriend. Ja, ik ook wel tientallen duizenden honderd. En hij is schoenmaker. Schoenmaker? Een prima vakman uit de kunst. Wat hij maakt, hè, daar loopt hij niet op. Nee, dan zweef je. Ja, maar ik heb geen geld meer om te zweven. Ach, help je vader over geld. Er is hier al genoeg over geld gesproken. Er zijn toch veel belangrijke zaken op deze wereld. Oh ja, ja, zoals focus, goede vriendschap. Oh, goede vriendschap, ja. Goeie vrienden, kom mee. Ja, wat doe je? Nou, mijn vriend, Hakkie Buitenbeer. Oh, die schoenmaker. Ja, precies. Zoals Hakkie jou een hak zette, dat gaat je recht door je ziel. Oh. Kom mee.